Donderdagavond is bij de kerk in Neel een auto in vlammen opgegaan. Voorbijgangers ontdekten de brand en belden de brandweer. Toen de brandweer ter plaatse was het vuur snel geblust. Toch is de auto totaal los door de brand. De auto stond geparkeerd op de parkeerplaats bij de kerk in Neel. Een aantal jaar geleden ging hier ook al eens een auto in vlammen op. Dat was toen het begin van een hele reeks brandstichtingen. In Neel is men bang dat dezelfde brandstichter van toen weer actief is geworden. Of dat zo is natuurlijk nog maar de vraag. De politie onderzoekt of deze brand donderdagavond was aangestoken. Mochten er mensen zijn die iets verdachts gezien hebben op de parkeerplaats bij de kerk in Neel donderdagavond, die kunnen dat natuurlijk altijd doorgeven bij de politie. Op 0900 8844.